Een marathon ziet er deze week spietig genoeg net in. Wol gie de ijsbaan in Burgum joet iepen voor de leden. Het mag even goed wennen, maar het is hartstikke mooi ijs en prachtig waar, dus we willen nog meer. Even tussen het werk door, ja. Vindt de baas niet erg? Ik ben mijn eigen baas vandaag, dus dat scheelt. En ik vind het goed. Ik ga er heel veel zin in. Eerst maar even proberen, hè. Ja, is het lang lien? Dus, vorig jaar dacht ik nog een keer net even. Klopt dat denk ik, hè? Ja. Nou, maar even een gevoel even ha, hè. Ja, dat komt wel goed, hè. Jazeker, die ben hij. Mijn ouder wie net met zijn best, dus ik denk, ik keep je even naar je. Ah, dat is een mooie dag, joh, toch? Om even te schaatsen. Sintjeskind, ze krijgt nog onder 0. Hier is dekleiter van mijn mooi bij, dus voor mij is er wat leuks van. Je had er wat tijd voor? Ja, ik ben ondernemer, dus ik kan een beetje zelf indelen. Dus nou ja, dan kijk ik op een beetje goed voegelijke tijd in te schaatsen. Hier joet wat eerst op die is. En hoe die het? Nou ja, alle kleine beetjes, hè, dat begint langzaam. Maar Claire, hier weer wel enthousiast en hier moet zo weer een muziekje, dus we zetten wat erop. Ja, er rent mooi trof van hem aan, dus dat gaat hartstikke mooi. De meeste mensen zijn op school zelfs, dus die komen zeker vanmiddag even komen. Zolang het kan, beloven iepen, ja. Ik weet net wanneer het water erin valt, maar morgen zijn we sowieso nog wel iepen.